Wist je dat het heel erg makkelijk is om een pompoen te tekenen zoals ik die altijd teken? Begin met het maken van een hele grote C en maak die aan de andere kant ook. Zet daar weer een grote C aan vast en doe dit ook aan de linkerkant. Herhaal dit nog een keer aan allebei de kanten, zodat je in totaal 5 bollingen hebt. Maak op de bovenkant nog een klein stokje en zet rechts en links van dit stokje nog een halve cirkel. En nu komt het leukste. Oei! Voeg nog wat glansjes aan de pompoen toe, zet nog wat streepjes erop, zet er weer wat gras naast en dan kleur hem maar. Kleur de pompoen helemaal oranje, behalve de glansstukjes en het stokje. Pak een iets donkerdere kleur voor de schaduw en kleur die ook in een mooi boogje. Om het nog iets meer diepte te geven, kleur je die donkere kleur ook nog langs de randjes. Geef de steel nog een groene kleur en je pompoen is helemaal klaar. Super simpel, maar heel erg cute.